Deze mensen komen om de voorziening hier in Nederland. Die strijken niet neer in Roemenië of in Slowakije, waar ik ook nog jaren heb gewoond. Die zoeken de beste landen uit waar het meeste te halen is. Een debat met uiteenrinnende menings van rietsleden en insprekers. Toons je oer een mogelijk AZC in Dokkum. Uit een draagvlak onderzoek dat €50.000 kostte, kwam je er al dat een meerderheid van 60% net zit te wachten op de komst van asielziekers. Witske Wiersma van Dokkum tinkt er oorzoer. Ik denk dit is een belangrijk thema en het gaat door Dokkum en als er een AZC komen kan, of tenminste dat er een onderzoek naar een locatie plaatsvinden kan. En vorige keer had er al een AZC geweest voor 600 mensen. Daar ben ik 13 jaar vrijwilligster geweest. Dus dit lijkt me nog steeds naai aan het. En vooral, ja, als ik dan zeg de ellende in Ter Apel, dat die overbelast ben, denk ik van ja, wat kunnen wij in Dokkum doen? Een permanente opvang van maximaal 250 asielziekers in Dokkum zorgt het voor een verdeelde rieën. Wij willen dan ik komen naar een orenopvang in uw gemeente. Zo gaan wij nooit over de veilig, zo gaan wij echt nooit met naar aanleiding van het onderzoek. Zin dwart zich nog wel degelijk uit te spreken voor het vestigen van een AZC in Dokkum. Het is voor uw kiezer, uw achterban, ook net een verrassing dat die voor de opvang van mensen binnen die het op de vleg binnen. Wij zetten dus liever in op kleinere locaties verspreid over de gemeente. Ik ben Witske Wiersma en ik spreek je namens, in de eerste plek namens mezelf. Ik denk mensen die negatief stemt hebben, dat die echt wel opgejut binnen terug bij VNL onder andere. En de tjerken die letter nog wel een brief stuurt hebben, de Pax Christi en nog 3 andere tjerken bij van het Doree in Dokkum. Ja, die kwamen wat let in actie. Dus dan denk ik achteraf, ja, hier we dat jeder die en dan weer misschien de uitslag heel hoors was. Maar goed, we hadden er maar te maken. En verder willen wij toch wel uitdragen dat wij volgens mij het dus best kennen om een AZC hier in Dokkum te hebben. Maar ook dat er een heel soort mensen zijn die dat ook willen. Die wil ik heel graag voor het Sint-Wurgje. En op 1 februari wordt besloten, als de jongen wordt bij 3 geschikte locaties.